Dit zijn 7 willekeurige strongman sterkste man onderdelen. Soms met een carry, dus iets tillen. Bijvoorbeeld op je schouders, soms met een yoke, soms met farmer walks. Die yokes zijn altijd verschillend beladen. Ligt me net aan, er zijn allerlei soorten onderdelen en leuke onderdelen in de sterkste mansport. Ik heb er 7 uitgeplukt. Voor het geval dat jij nou denkt, weet je wat, mijn sportschool is dicht. Er is toch een coronacrisis gaande. Laat ik eens op YouTube gaan en laat ik eens kijken hoe ik sterkste man oefeningen thuis na kan doen. Dan ben je op het juiste adres. We gaan beginnen. De eerste oefening die ik heb gedaan is een truckpull, of in dit geval een carpool. Als je een touw hebt en je kan ergens een harnas van maken, dan is deze oefening natuurlijk hartstikke makkelijk te doen. Je kan hem natuurlijk iets zwaarder maken door de auto iets wat op de handrem te zetten. De tweede oefening die ik hiervoor doe is een overhead press. En dit kun je natuurlijk hartstikke erg variëren, van bierfusten tot boomstammen tot een stalen boomstam. Of net zoals mij, gewoon met een zak zand. Mooi. Oefening nummer 3, dat zijn de Atlas Stones. En die zijn natuurlijk heel lastig voordoen als je niet al te veel gewicht hebt. Eigenlijk zou je 3 à 4 zakken zand moeten hebben, dat het wat uitdagender is. En om het iets uitdagender te maken, heb ik hem op een hoger platform uitgevoerd. En gewoon wat meerdere herhalingen gemaakt. Ik ben benieuwd. En als de co op mij overigens wil sponsoren, sta ik er graag mee. De volgende oefening, dat zijn de farmer walks. Een van mijn favoriete oefeningen. Want de oefening is gewoon niet ingewikkeld. Je kan hem met alles uitvoeren. Je kan hem altijd uitvoeren. Als je maar creatief bent. Dit is slechts 25 kilo per hand. Normaal loop ik met ongeveer 100 à 125 kilo per hand. Maar als je natuurlijk een beetje speelt en een beetje varieert met deze oefening. Door bijvoorbeeld heel deze parkeerplaats uit te lopen. Dan wordt de oefening verschrikkelijk zwaar. Voor de volgende oefening heb je een heel lang touw nodig en een auto. Een vrachtwagen overigens zou nog beter zijn. Als je die materialen hebt verzameld, dan duw je je object lekker snel weg. Vervolgens ga je op de grond zitten en trek je je auto of je vrachtwagen weer naar je toe. Het volgende onderdeel dat lijkt op cardio, dus dat is sowieso a**ten natuurlijk. En dat doen wij een medley. En dit kan je in allerlei varianten doen. Je kan bijvoorbeeld 3 boomstammen boven je hoofd uitstoten, kettingen tillen, zandzakken wegrennen. In principe kan je gewoon helemaal losgaan. Als het maar intensief is, een aantal oefeningen achter elkaar zijn en je er erg moe van wordt. Ik heb een car push gedaan, farmer walks en als laatste een sprint met een zandzak. Daarna hebben we nog een front hold gedaan, uiteraard in corona-stijl. En het is ook gelijk de makkelijkste oefening ooit. Je hoeft alleen maar een gewicht voor je been te houden. Zorg dat je met je handen boven je schouders blijft, totdat je niet meer kunt. Dit waren mijn 7 strongman oefeningen voor thuis. Ga je nou zelf een oefening doen of heb je misschien wel een beter idee? Laat dan even een reactie achter in de comments. Stuur even een fotootje naar mijn Insta, is altijd welkom natuurlijk. Voor de rest, voor dit leuke video, laat dan even een duimpje achter. Neem een kijkje op mijn kanaal, dan kan je ook gelijk abonneren. Dit was Remmen Schultz, tot Frank.nl. Ignite your fire and grow stronger.